Vanaf 14 maart mag je weer naar de stembus voor de gemeenteraadsverkiezingen. Maar wat zijn nou eigenlijk voor al die politieke partijen de belangrijkste thema's? Wat willen ze eigenlijk voor de komende jaren? Nou, normaal mogen ze dat natuurlijk vertellen en daar zijn ze hartstikke goed in. Maar vandaag mag dat niet en moeten ze tekenen of schilderen. En vandaag aan de beurt de gemeente Veren. Voordat iedere partijvertegenwoordiger aan de slag kan gaan met kwasten, krijt of potlood, hebben ze eerst een korte workshop gehad van de bekende Zeeuwse tekenkunstenaar Jan-Willem Hament, die ze slimme tips en tricks heeft gegeven. Van harte welkom in Theater de Mythe. Alle partijen hier vertegenwoordigd uit de gemeente Veren mogen dus zometeen op al die witte doeken aan de slag. En allemaal onder het toeziend oog van Jan-Willem Hament. Zeg Jan-Willem, ik vroeg mij af, ze mogen alleen maar met rood aan de slag. Is dat nou nog een soort van extra moeilijkheid? Nee hoor, volgens mij niet. Want het doek is wit. Dus je hebt toch een structuur. Of het nou zwart is of rood, dat maakt niks uit. En wat komt er dan op die doeken te staan? Nou ja, dat kan bijvoorbeeld gaan natuurlijk over hoe gaan we in de gemeente nou om met die stroom toeristen. Hoe zorgen we bijvoorbeeld ook dat het parkeren een beetje in toom gehouden wordt. Daar is het veel over gegaan. En misschien komt dat ook wel terug op de doeken. In ieder geval, jullie hebben 25 minuten de tijd. Allemaal klaar? Zeker. Ja. We beginnen maar. Ik zie wat ontreddering. Wat is er aan de hand? Ontreddering niet, alleen mijn stift is leeg. Dus ik ga op zoek naar een nieuwe stift. Oké. Of verf. En ik denk toch overstappen op de verf. Dat zou ik doen. Want dit moet een racecircuit voorstellen, denk ik zo, Nee, hè? niet. Maar dit zijn de contouren van heel de gemeente Veren. Oké. Nou, ik zou zeggen op zoek naar de verf. Dank u wel. Mag ik even komen storen? Ja. Want er zijn een aantal dingen waar ik heel nieuwsgierig naar ben. Dit pretpark en deze... Oh, ik dacht dat het bokshandschoenen waren. Maar dit zijn puzzelstukjes dan, Ja, denk als ik. je goed kijkt, dan zie je dat het puzzelstukjes zijn. En Wat? het zijn mensen die elkaar naderen en elkaar opzoeken. En dit was vast geen pretpark. Nee, dat is Nee. de weegschaal. Ja, die uitdrukking geeft aan de balans waar we zo naar op zoek zijn in de gemeente Veren. Oké, dit is nog helemaal wit. Blijft dat zo? Nee, ik ga proberen nog een fiets te tekenen. Dat vond ik vroeger altijd wel heel lastig en ik denk dat dat nog steeds lastig Ik zou is. gewoon even de hulp inroepen van Jan-Willem. Ja, dat ga ik doen. Zou ik doen. Beetje graffiti-ervaring. Heel licht, maar heel lang geleden. Maar goed, wel op een heel amateuristisch niveau, Jan. Nou, Daar ben goed, ik maakt allemaal niks bewust, maar dat maakt niet uit, toch? Als je maar goed bent in de politiek, dan gaat het hierom, hè? Dat is het belangrijkste uiteindelijk. Dat gaan we zeker doen. Ik dacht, zoals enige dame in het gezelschap, is dat nog een voordeel misschien? Of... Het maakt me eigenlijk helemaal niks uit, om eerlijk te zijn. Goed, laten we het dan vooral over de tekening hebben. Ik ben even benieuwd naar wat dit hieronder, een soort grote bek met tanden, maar dat is het vast niet. Dat is een sterke arm. Oh, nou Met zie ik de het. En met de hand zo, natuurlijk. Ja, oké. Dus, Want iedereen moet extra spieren kweken in de gemeente. Dit is een stabiel, evenwichtig bestuur, een sterk en krachtig bestuur en een bestuur wat goed met de financiën omgaat. Dat is een duidelijk verhaal. Als ik je nog een tip mag geven, het is vanaf de verte nog niet zo goed te zien. Dus probeer straks nog een beetje dikker aan te zetten. Dat zal ik zeker doen. Maar dan moet het helemaal goed komen. Jullie hebben nog even de tijd, maar hij is eigenlijk al helemaal vol. Ja, soms is het heel fijn als je weinig talent hebt. Dan ben je ook heel snel klaar. En dan hoef je ook niet meer te proberen om het nog mooier te maken. Is dat het? En is dit nou een heel grote oor wat ik hier heb Nou, ik ontdekt? ben heel blij of- dat je het herkent. Want Oh, dat is eigenlijk het slechtste deel van mijn schilderij. Het is inderdaad het luisterende oor. Maar laten wij nou een ander geluid gaan brengen in Veren. En laten wij goed luisteren naar de inwoners. Ik wil graag een fiets tekenen. Een fiets tekenen. Heel even- en Doet u 2 rondjes. Ik zal doen. zal ik het eerst met potlood even omzetten? Ja. Oké, dus ik even een paar lijnen voor. Je moet hem zelf erop tekenen. Hè? Fantastisch. Even snel gedaan. Ja, maar mooi. Ja. Kunstig. Alsjeblieft. Dankjewel, hartstikke mooi. Zelf moet je maken hoor. Ja, dankjewel. Zouden we Gaat meer lukken. moeten doen dit in de Ja, gemeenteraad? dat is echt Wat heel minder ontspannen. woorden, wat Ja. meer beelden. Hè? Klopt het nou dat ik je net hoorde verzuchten dat jullie dit vaker zouden moeten doen? Ja, ik denk het wel. Waarom? Ik merk toch dat woorden soms meer zeggen, of beelden meer zeggen dan woorden. En als ik zo kijk wat mijn collega's tekenen, hadden we denk ik met veel minder inspanning veel sneller duidelijk kunnen maken waar we voor staan. Ik kom er even gehurkt bij zitten hoor. Is dit een beter perspectief om de tekening te maken? Ja, je kun je beter zien wat je doet.
Nou gaat het over de gemeente Veeren, maar ik zie een hele wereldbol erop staan. Ja, zeker. Ja. In de gemeente Veeren gaan wij aandacht besteden aan het klimaat. En je ziet hier bijvoorbeeld al die zonnepanelen op deze huizen. Oh, dat zijn het. Ja, dat zijn het. Ja. Maar niet te veel tekst erin zitten. Nee, er komen maar 3 woorden in te staan. Zo, dat zijn meteen nou wel 8 thema's denk ik op 1 bord geworden. Goed geraden, zijn er precies 8. Nou kijk, dit thema is mij alleen niet helemaal duidelijk. Dit is een soort vierkante ventilator. Nou, je bent verder niet rijk, maar dat is een zonnepaneel. Oh, dit is het blokje duurzaamheid dan, Dat zeg klopt. maar. Dit zijn de spreekwoordelijke puntjes op de O op de H. Maar goed, in ieder geval zijn de details, zeg maar. Dat zijn de details. Verder wel heel krachtig, hè, met die wolken zo en die grote letters. Ja, nou ja, dat vind ik ook wat het moet zijn. Er moet ook een krachtige politiek moeten zijn. En niet veel woorden aan vuil maken, dat is niet helemaal gelukt, hè? Met tekenkunsten zijn niet zo heel best, dus je moet het af en toe een beetje uiteindelijk natuurlijk duiden wat het is. De potloden, maar ook de kwasten en de stiften mogen neer, want de tijd is op. Hart voor Veeren, CDA en D66. Jan-Willem, die heb je uitgekozen om even te bespreken. Want die zijn je toch wel in bijzonder opgevallen. Laten we dan onderaan even beginnen. Waarom wilde je die eruit lichten? HVV vind ik een duidelijk gemaakt waar die voor staan. Met die pijlen, de inwoners, de skateborden gebeuren. De tekening van het CDA. Gewoon omdat het samen voor jouw toekomst, dat duidt je goed aan. Weinig woorden iets neergezet. En toch staat het er allemaal duidelijk op. Toch vond je deze, en ik weet de kandidaat zelf zei, ik heb er geen talent. Maar toch heb jij deze gekozen, omdat je die ook heel opvallend vindt. Creatief vind ik het mooiste. En wat zit hem dat dan in? Het repeteren ze laten echt duidelijk zien, huizen. Het luistert oor, goed. En dank je wel weer voor vandaag. Graag gedaan. En wil je nou thuis weten wat de partijen er eigenlijk allemaal nog precies mee bedoelden en ook van alle andere doeken horen wat hun verhaal is? Ga dan naar onze website omroepzeeland.nl. Daar vertellen ze allemaal in ongeveer een half minuutje wat hun idee erbij is. Morgen zijn we er weer en dan met alle kandidaten van de gemeente Terneuzen.